Willem en Dikke Teun. Het eerste verhaal: Een vergissing. Willem heeft een poes, een grote, dikke rode poes met een wit befje en een roze neus. De poes heet Dikke Teun en is heel lief. S'nachts ligt hij bij Willem op bed. Overdag zit hij vaak voor het raam en wacht tot Willem thuiskomt uit school. Als Willem binnenkomt, geeft Dikke. Teun doet met kopjes en spint tevreden. Hij kan heel hard spinnen. Het lijkt wel een motor van een auto. Ronk, ronk, ronk. Vandaag spint dikke Teun extra hard, want het is vrijdagmiddag. Morgen is het zaterdag en daarna zondag. Willem hoeft dan niet naar school en kan de hele tijd met dikke Teun spelen. Willem gaat aan tafel zitten en drinkt thee met mama. Zijn poes zit naast hem. Mam, zegt Willem. juf zegt dat dieren niet kunnen praten. Mama knikt. Dat is zo. Willem zegt: "Jammer, ik zou best met Dikke Teun willen praten." Zachtjes aait Willem zijn poes over zijn rug. "Miau," zegt Dikke Teun. Willem zucht. Hij zegt alleen "Miau," zou die niks anders weten. Ronk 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 doet Dikke Teun. Nou, hij kan ook nog zijn motortje aanzetten, lacht mama. We weten nu in elk geval dat hij heel tevreden is. Poezen die spinnen zijn tevreden poezen. En mensen? vraagt Willem. Oh, dat zou leuk zijn, antwoordt mama. Als alle mensen die tevreden zijn ook zouden spinnen. Goed, zegt Willem. Ik ben tevreden. Ronk, ronk, ronk. Dan staat hij op. Ik ga op mijn kamer met mijn trein spelen. Waarom ga je niet even naar buiten? vraagt mama. Willem schudt zijn hoofd. Geen zin in. Je hebt nooit zin, zegt mama, een beetje boos. Je speelt altijd maar in je eentje. Dat is niet waar. Dikke Teun speelt altijd met mij. Ja, maar zo krijg je nooit vriendjes, zegt mama. Ik hoef geen vriendjes. Ik heb Dikke Teun. Willem tilt zijn poes op en loopt de kamer uit. Samen gaan ze de trap op naar Willems kamer. Dikke teun springt op bed en kijkt naar zijn baasje. Willem pakt de trein en maakt een mooie treinbaan. Ik ben heel tevreden, zegt Willem. Ronk, ronk, ronk. Ik ook, zegt Dikke teun. Met grote ogen kijkt Willem naar zijn poes. Ik ook, zegt Dikke Teun nog een keer met zware stem. Willem gaat naast hem op bed zitten en roept verbaasd: Dat kan helemaal niet, want juf zegt dat dieren niet kunnen praten. Dikke Teun knikt: Dat klopt, maar ik ben een vergissing. Willem kijkt zijn poes vragend aan. Een vergissing, herhaalt Dikke Teun. Kijk. Gewone poezen praten niet, maar je hebt ook vergissingen die kunnen per ongeluk wel praten. Ik kan praten, net als de glaarste kat. Was dat ook een vergissing? vraagt Willem. Dikke Teun knikt. Een hele grote vergissing. De glaarste kat had wel erg veel praatjes voor een poes. Willem slaat zijn armen om Dikke Teun heen en roept blij: "Je kunt praten!" Dikke Teun, je kunt praten. Hij krijgt een likje over zijn neus van Dikke Teun. Zo, zegt Dikke Teun. Je mag het tegen niemand zeggen, zelfs niet tegen papa en mama. Beloof je dat? Willem knikt heftig ja. Goed, dan is dat ons geheim. Het geheim van Willem en Dikke Teun. En nu heb ik geen zin meer om te praten. Morgen weer. Ja, maar roept Willem, ik wil nog van alles vragen. Miauw, zegt Dikke Teun. Toen nou, je kunt toch nog wel wat zeggen? Miauw, zegt Dikke Teun weer. Willem geeft het op. Als Dikke Teun ergens geen zin in heeft, dan doet hij het niet. En tevreden speelt Willem verder met zijn trein. En Dikke Teun zit nog steeds op het bed, en het enige wat je hoort is. Ronk, ronk, ronk. En zo zijn er nog veel meer verhalen over Willem en Dikke Teun. Willem, die eigenlijk een klein beetje bangig en verlegen is. Maar dankzij Dikke Teun wordt hij wat flinker. Alleen er is één ding: ze mogen nooit aan niemand verklappen dat Dikke Teun praten kan. Dat is het geheim van Willem en Dikke Teun.